Na het bepalen van de compositie schilder ik met een penseelschets de uien op een grijze ondergrond. Ik gebruik hier gele oker. Ik trek nu verticale lijnen, hou rekening met de ronding van de uien. Hiervoor gebruik ik een droog penseel. En kijk voortdurend naar de uien en kijk waar het licht op valt. Ik trek nu met de zijkant van mijn penseel, ik gebruik hier een kattentongpenseel, de fijne lijntjes van de uien. Met een menging van alizarin, crimson en burnt umber zet ik de lijntjes van de schilletjes neer.